in variety of sport. The thrill of victory and the agony of defeat. The human drama of athletic competition. Can you feel it? Goedenavond, beste voetbalsupporter, en welkom hier in Sportauditorium voor de eerste competitiewedstrijd van dit seizoen. Hier in Berchem, gespeeld tussen Futsal Topsport Antwerpen en Celtic Houthalen 94. We geven u de opstelling van de ploegen voor Houthalen met nummer 1 Jordi de Koster, met nummer 4 Fabrizio Coppola, met nummer 5 Mustafa Houyouk, met nummer 7 Nasser Skeric, met nummer 9 Sven Slijpen, met nummer 10 Fabrizio Camaleri, met nummer 11 Omar Ashadout, met nummer 15 Samir Dumic, met nummer 17 Mohamed Dalia en tenslotte met nummer 23 Gianluca Di Stefano. Houthalen wordt geleid door de heer Jorge Rubio, bijgestaan door Fabio Liberato. Voor Futsal Topsport Antwerpen met nummer 1 Bilal Zimoui. En met nummer 5 de kapitein Ahmed Sabati. En met nummer 6 Karim Bouyakoubi. En met nummer 7 Ilias El Halal. Met nummer 8 Karim Bakar. En met nummer 9 Abdelhak El Gadawi. Met nummer 10 Amar Zougari. Met nummer 11 Aziz Hidou. Met nummer 23 Mohamed Ataidi. Met nummer 25 Jamat Yachou. En tenslotte met nummer 18 Kevin Witvrouwen. FC Antwerpen wordt geleid door Karim Bakar, bijgestaan door Jesse Verstraeten en de keeperstrainer Mark Rampaert. De wedstrijdleider vandaag is in de handen van de heren Warum in Blieben aan de tafel, bijgestaan door de heren Verbraken en Marouche Machulo. Onze kapitein Ahmed Sabati is op 5 september trotse vader geworden. Zijn zoon Isha is geboren. Hij is zo bijzonder, zo apart, een stukje van zijn hart. Het is een flink jongen van 55 centimeter en 3,53 kilogram zwaar. Beide ouders en de zoon stellen het goed. Dikke proficiat van het hele FP Antwerpen team. De manager Stapperbeek geeft dan ook een bloementaal en een bon vanwege de spelers en het bestuur. En dan ook op 15 augustus was het de Bolkesfeesten, waar enkele spelers een toernooitje speelden. Er was een shootout en die werd gewonnen door Sanchez. De kleine Sanchez komt hier nu de aftrap geven. Dames en heren, uw applaus voor Sanchez, de winnaar van het toernooitje op de Bolkesfeesten. Dan nog een kleine mededeling. Op zondag 22 september is het vandaag. Die gaat door in de Arenahal te Deurne tussen 10 en 17 uur. Er zijn van alle activiteiten te doen en ploegvoorstellingen van de 5 genaagde ploegen. De inkom die is gratis.
En het werd een 0-1 van Houthalen, doelpunt van nummer 10, Fabrizio Camale. Thank you.
Eerste fout, Antwerpen. Klinkt op voorsprong weer 2-1. Doelpunt van het nummer 6, Karim Pouyakoubi. Weer al doelpunt van nummer 6, Karim Pouyakoubi.
tweede fout Antwerpen. Derde fout Antwerpen. Vierde fout Antwerpen. Door de bezoekende coach.